Piet Fransen is binnen in Ljouwert op 10 juli 1913. Op zijn zegde verhuisde er naar het Heerenveen, dat is zijn hele leven wennet. Maar de club SC Heerenveen had Fransen een bijzondere baan. Als lietsjonkje begon het daar maar voetballen. Een paar keer mocht de Veenster invallen in het eerste en speelde maar icoon Abel Lenstra. Iedere jaar dat je ouder wordt, kwam ik in een elftal. En toen heb ik het tot een jaar wacht heb ik het tot Heerenveen 12 gebracht. En toen het allerlaatst, kreeg ik voor de oorlog, heb ik jou ook in meedeed met de eerste. Maar ja, maar dan Abel Lenstra ik niet mee. Maar dat kwam door de oorlog. Maar zo dan ik ben op het voetbal grootgebracht en het is voor ons. Want Piet Fransen wie ook een fanatiek reetrieder. In 1933, 1940, 1941 en 1942 riet de Vries de Alverstedentocht. Maar succes, want alle kruisjes mochten er in ontvangst nemen. Sport speelt een belangrijke rol in zijn leven. Mogelijk is dat wel het geheim van zijn hege leeftijd. Zwaar werk, vol een sportbaan. Een beetje serieus leven. Ik heb een heel zwaar vak gehad nou. En het eerste in mijn droog zit altijd in het zware werk nou. En ik met de haan vroeger buiten leren kap met de haan letten weet altijd met machines. Ik ben erin grootgebracht. De liefde voor de sport die zal neer verdwijnen. Een van de dingen dat Piet Fransen nog niet uitzocht, zo vertelde u van een media, is de derby tussen SC Heerenveen en Cambuur.